Ja, die Mark Overmars. Ja, iedereen heeft het erover. Iedereen heeft er mening over. Maakt niet uit, op tv, in de krant. Iedereen is ermee bezig met, kan dat nou wel? Hè? Wat Mark Overmars doet. Ja, kijk, als het jullie zou gebeuren en als het mij zou gebeuren en ik had dat gedaan, hè, vrienden. Ja, dan had ik gewoon heel stiekem in de hoek van een kamer gaan zitten en dan had ik gewoon heel gauw dit gedaan. Zo, hier, hup. Ja, een grote zak over mijn kop heen gedaan. Ja, hup. En dan had ik daarop gezet van roep me maar weer als het is overgewaaid. Ja, zo, huppakee. En dan had ik zo, dat had ik gedaan, vrienden. Dat had die Mark Overmars ook moeten doen. Maar dat heeft onze Mark niet gedaan. En dat komt, vrienden, omdat hij sociaal is onze Mark niet zo lenig, zou ik maar zeggen. Onze Mark is sociaal een beetje een autist. En dat is ook gebleken in zijn contacten met die vrouwen. Ja, dat ging allemaal moeilijk en dat deed hij ook raar en dat ging hij gek doen. En dan maakt hij ook nog eens een keer al die foute foto's. En nu zegt iedereen van ja, Mark kan nog niet aan het werk gaan daar bij Antwerp. Want ja, dan maakt hij eigenlijk een middelvinger naar die vrouwen toe. Eigenlijk schoffeert hij daarmee die vrouwen. Nou, daar ben ik het dan even niet mee eens, beste vrienden. Want die vrouwen die hebben hun genoegdoening al gehad, toch? Hij is er uitgeflikkerd bij Ajax en daarmee klaar. En die vrouwen hadden ook toen wel even een beetje zelf de boel kunnen corrigeren, toch? Die zie ik niet echt als slachtoffer. Nee, Mark Overmars heeft zich dit zelf allemaal aangedaan. Hij is ook gewoon eigenlijk door zichzelf een slachtoffer geworden. Want hoe gênant is het niet om verder je. En wat voor straf is dat ook niet? En gênant om je hele leven door te moeten gaan. Met dat iedereen altijd maar zal zeggen van ja, maar jij maakte toen die foute foto's. Beste Mark, alles wat hij nu zegt, ook op die persconferentie. En dan zie je hem praten. En dan denk je toch steeds weer, terwijl hij praat, hoor je eigenlijk niet wat hij zegt. En dat komt omdat je steeds maar moet denken aan die foute foto's. En ja, en dat zal hij verder altijd met zich mee moeten dragen. Straks al die spreekkoren in die stadions in België. Wat denk je daarvan? Elk interview wat er komt, komen ze erop terug. Altijd zal hem dit blijven achtervolgen. Ja, en dat is dan het lot van Mark Overmars.